Heumen werd de ochtend na de nieuwjaarsreceptie opgeschrikt door een brand aan de Dorpstraat. Rond 7:15 ontving de brandweer melding van het brand in het woningcomplex Heumense Hof. De bewoner is zwaargewond afgevoerd naar het ziekenhuis. Door een vlugge reactie was de brand snel geblust, maar niet zonder dat het vuur het appartement heeft verwoest. Dit heeft zelfs de ramen, inclusief sponning, met kracht uit het kozijn laten springen. De veelal oudere bewoners van het complex hebben hun woning moeten verlaten. Directe buren hadden last van de rook. Waardoor de brand is ontstaan is nog onduidelijk. Omwonenden gaven aan dat er vaker brandgevaarlijke situaties plaatsvonden in de woning.